Afgelopen zondag, 10 september, vond de opening plaats van een lang gekoesterde droom. Een korfbalveld op kunstgras. Voor een vereniging als de Peelkorf geen overbodige luxe. Ja, niet speciaal voor de Peelkorf, maar het is belangrijk voor het spel. Je krijgt, je wil alle leden wil je eigenlijk op hun eigen niveau wil je gewoon alles kunnen bieden, of zoveel mogelijk kunnen bieden. En daar hoort kunstgras tegenwoordig bij. Het is gewoon een kwaliteitsimpuls. Het is ook niet alleen voor een eerste team. Alle teams spelen hierop. En ja, het wordt ook door de speelsters gewoon ervaren als echt een meerwaarde. Dus het speelt fijner eigenlijk dan? Ja, het spel is sneller en het is, ja, ik vind het leuker om naar te kijken. Het onderhoud is ook beter dan, of niet? Nou, het onderhoud heeft ander onderhoud nodig. Je hoeft niet te maaien, maar voor de rest moet je wel elke week onderhoud doen. Omdat het is een zand ingestrooid kunstgrasveld. Dus dan moet je ook wel na alle wedstrijden of na trainingen, moet daar wel onderhoud aan gebeuren. Nou, daar hebben we een club mensen voor, die heet VUT Actief en die verzorgen dat. Hoe heb je het voor elkaar gekregen om kunstgras hier te krijgen? Het zijn toch langlopende processen. En we zijn er samen met Oranje Wit en SVOC zijn we eraan begonnen om te kijken of dat die mogelijkheid er is. Alleen je bent afhankelijk van de gemeente, omdat je dat als club kun je dat gewoon niet financieren. Dus we hebben een aantal jaren achter elkaar zijn we bij de gemeente op bezoek geweest en bij verschillende politieke partijen uitgelegd waarom dat wij het belangrijk vonden dat het kunstgras er kwam. En uiteindelijk is dat gelukt. Dus werd afgelopen zomer keihard gewerkt om ervoor te zorgen dat ze vanaf het nieuwe speelseizoen erop kunnen spelen. Bij de opening was wethouder Lucien Peters aanwezig. Gemeente Venray heeft de korfbalvereniging geholpen om deze aankoop te financieren. Om goed sport te kunnen doen, zullen er goede accommodaties moeten zijn en daar is de gemeente onontbeerlijk voor. En waarom heeft het dan zo lang geduurd? Ja, dat heb ik zojuist al verteld. Kijk, als je beleid gaat maken, als er nog geen beleid is, kost dat nu eenmaal tijd. Dan zal er over nagedacht moeten worden, welke criteria hangen we eraan vast. En als er dan beleid is gemaakt, dan zal er ook nog geld beschikbaar moeten komen om dat beleid uit te kunnen voeren. En omdat allebei die stappen nog doorlopen moesten worden, heb je daar gewoon tijd voor nodig. Dus die tijd heeft het gekost. Ik heb begrepen dat u zelf van 2011 actief bent. Heb ik dat goed begrepen? Ja, dat heeft u goed begrepen. Dus werkt het al sindsdien zo? Zijn ze sindsdien al bezig met die actie te nemen? Heel toevallig, in juni 2011, toen ik ook ben begonnen als wethouder, toen is ook de eerste aanvraag binnengekomen voor kunstgrasvelden in de 3 locaties, in Leunen en in Oerle-Kastraai en hier in IJsselstein. En tot november van het vorige jaar heeft het geduurd om definitief te besluiten en ook het geld beschikbaar te stellen voor deze accommodaties. En u bent nu vandaag hier in de IJsselstein, maar u gaat zo meteen ook naar Leunen, heb ik begrepen. Waarom daar naartoe dan? Ja, daar is ook de opening van het kunstgrasveld. Ook toevallig vandaag, ja, de korfbalcompetitie start vandaag. Dus vandaag hebben we op 2 locaties een opening. En dat is natuurlijk geweldig om te zien dat je als gemeente samen met al die vrijwilligers die hier op de kar hebben getrokken en ook op die andere locaties eraan bij kunt dragen dat de mensen op een hoger niveau, een beter niveau kunnen sporten. Dat is geweldig. Dat vind ik ook als sportliefhebber ontzettend belangrijk dat wij daar als gemeente iets aan kunnen doen. Het veld werd geopend door het oudste lid van de Peelkorf, Jo Deters. En het jongste spelende lid, Emke Klassens. Voor beiden een hele spannende dag. Beentje knippen. Hoe vond je het openen? Wat vond je er leuk aan? Dat knippen. Het knippen. Wat vond je er leuk aan? Ja. Dus aan het openen. En wie was die andere mevrouw die naast jou stond? Dat weet ik niet meer. Dat is het oudste lid. Dus jij bent het jongste lid. Die wedstrijden speelt, hoorde ik. Hè? En die andere mevrouw was het oudste lid. Dus die deed jou een beetje helpen, hè? En wat deed je dan? Wat moest je maar een lintje doorknippen? Wat is dat dan? Knippen. Knippen, hè? Ja. Ja, vandaag was de officiële opening van het kunstgrasveld. En wat was jouw taak hierin? De schaar nemen en het lint doorknippen. En om welke redenen? Omdat ik het oudste lid van de Peelkorf ben.
Oh, ongelooflijk. En mag ik dan vragen hoe oud dat u bent? Deze maand word ik 77. En u speelt nog? Ja. Ja. Ik heb al gespeeld op het veld. Ik vind het heel mooi. Dus als voorzitter hebt u voor elkaar gekregen dat er nu kunstgras komt. Nu is missie volslaagd. Nou, ik heb het niet alleen voor elkaar gekregen, dus we hebben met een hele club het inderdaad voor elkaar gekregen en het ligt er. En ik ben er ontzettend trots op. En ik kan eigenlijk met een goed gevoel stoppen nou. Het kunstgrasveld legt de Peelkorf geen windeieren. Want Peelkorf 1 wist de wedstrijd te winnen van Bladella met 19-10.